Romelo hier in Holland in zijn kleine huisje in de tuin. Het is heel koud buiten, maar ik heb gedacht om iets te maken. Iets verrassend. We gaan een rijstkoffie maken. Oorlogstijd koffie. Plattelands koffie. Het is Rijstkoffie. We kunnen gebruiken 1 lepel voor elke kop water. Waar zijn de gereedschappen? Oh, daar gevonden. Het is nooit gebruikt voor maanden. Eindelijk, er is water in het huisje. Ze hebben het water afgesloten tijdens de winter. En eindelijk is het aan. Romelu is blij. Als jullie buiten kijken, oh, is een beetje chockerend. Veel rotzooi en chaos. Is gewoon te koud, het kan wachten. We blijven binnen en koffie maken. Onze recipe vandaag, dit is bedoeld voor het tuinieren series, maar het is koken geworden. Het is rijstkoffie. 1 lepel voor elke kop water. Ik heb mijn buurvrouw daar die kant. En ik ga haar straks ook koffie delen. Gewoon in de pan aanroeren. De same procedure als de gewone koffie. Maar we kopen altijd de koffie, of gewone koffie, al klaar. En dit is de manier om handmatig koffie maken. Waarom moet ik deze nu doen? Ik ben gewoon blij met het water. Het is eindelijk aangekomen bedoel ik. Natuurlijk tegen schade tijdens de winter. Ze sloten af de leiding. En nu is open. Met geduld roeren totdat het bruin wordt. Dit is rijstkoffie opnieuw in mijn kleine huisje. Als dichtbij als mogelijk en de natuur als basis als mogelijk. Romantisch toch? Het is altijd romantisch om terug naar het verleden te gaan. Eenvoudig leven. Niet veel luxueuze dingen, net als hier. Ik wil zelf hier met hout koken, maar het is verboden. Daarom moet ik met gas koken. Ik denk dat mijn buurmen zijn hier en het bewonderen wat rijk daar. Momenteel, intussen kan ik de interieur van mijn huisje laten zien. Wat een disorde. Ik ga dit straks ook fatsoeneren. Maar dit is geen woning, hè? Dit is gewoon een hobbyhuisje in de tuin. Ja. Zo, een beetje rotzooi. Maar als je echt tuineert, je verzamelt veel rotzooi. Alle rotzooi thuis kunt je herbruiken in de tuin, daarom. En de prijs begint op bruin te worden. Als jullie kunnen de aroma ruiken, dit is echt heimelijk. Roeren en roeren. Wat zouden we doen terwijl we roeren? Zullen we een liedje zingen? Misschien stoppen jullie met kijken. Maar eerlijk gezegd, dat heb ik gedaan. Misschien in de komende series kunnen we zingen intussen. Roeren en roeren. En het bruin worden. Water, and it's not boiling. En heb ik water toegevoegd.
zonder het filmen. En nu is het klaar. We gaan de vers gebrewd koffie in het huisje. Een beetje suiker. Oh, het was niet. Ai. Gewoon met de hand. Zo, dat is te veel bij een Turkse koffie. En roeren. Proeven. Dit is heerlijk. I hope you enjoyed our garden tour today. And Ik hoop dat jullie ons our tuinbezoek genoten hebben. here. En tot volgende keer, Romelu hier. En geniet van het weer. Tot volgende keer, groetjes.
Doei.